Er binnen 2 weken in Ljouwert bijkwam dat het rapportcijfer veiligers onder de 6 zakken is. Zo scoort de week het vliegt minder. De oorlast van geweld, inbraken en terugjeugd is er slimmer worden. Wat voor rapportcijfer zou u deze buurt geven? Nou, dat varieert vaak, maar op dit moment ongeveer een 4 à 5 hooguit. Nou, dat houdt wel op tussen een 5 en een 6. Een jaar of 5, 6 terug ging een stuk beter. Hebben we een aantal acties hier gehouden en laatst het is gewoon weer verslapt. Het is gewoon nodig dat er weer wat gaat gebeuren. Wat merkt u? Nou, heel dichtbij. Gewoon vorig jaar een inbraakbedreiging. Toen ik de inbreker betrapte. Nu weer een poging tot inbraak, fietsendiefstallen en dat soort dingen. Het gaat hard op het ogenblik. Veel jeugd in de buurt, stegen die niet helemaal goed afgesloten zijn. Ja, de ramen die je normaal altijd open liet, dat doe je nou ook niet meer. Nee. Dat laat je ook allemaal dicht. Het rapportcijfer is dus achteruitgang, maar het gevoel van veiligheid direct. Ja, beslist wel. Ja. Je ziet hier af en toe wel figuren door de buurt heen spoken dat je denkt van hé, even opletten. Ik denk dat er gewoon weer iets meer toezicht nodig is. Ik vermoed ook dat er te maken heeft met meer kamerbewoning hier in de wijk. Daarnaast het toewijzingsbeleid van de woningcorporaties is volgens mij wat verslapt. Dus tijdenlang is men daar heel streng mee geweest, maar dat is achteruit gegaan. De buurtagent zie ik hier bijna nooit. En die zou je toch wel, ik zou niet eens weten wie het is. Burgemeester Kronen had de Ljouwerter binnenstad weer ongeweest als veiligheidsrisicogebied. Oorlast, drugs, inbraken, stellerij en van jeugd bloot een probleem. Zo'n 2004 werden maatregels namelijk als de mogelijkheid om preventief te fouilleren en camerabewaking. Daardoor is het rapportcijfer wel wat omheen gegaan. Het is nu 4,6. De gemeente wil er meer aan. Nou, de veiligheid is in de laatste jaren in de binnenstad echt vooruit gegaan, maar nog niet een voldoende. Dus we zetten keihard door om in de gebieden waar risico's zijn extra in te zetten op uitgaansgebied, maar ook in de Werze waar drugshandel plaatsvindt. En dat zijn de bekende gebieden. We gaan extra inzetten op cameratoezicht en andere dingen.